and En gentlemen, nou couple is of de minutes minister to wait. die het woord krijgt. Since you will hear the final decision by the jury. But first, a couple of words from me. I would like to thank the candidate cities for their excellent presentations. And I have to say, I'm impressed by the passion and the power of your presentations. And I'm also glad to be the Minister of the Netherlands, including such an enthusiastic, having such an enthusiastic candidates. And I think for you, the three cities has been a roller coaster ride the last years, either for Eindhoven, Leeuwarden and Maastricht, when you learned that you made it onto the shortlist. And in a few minutes we will know whose hard work, ideas and presentations are to be rewarded. It will mark the end of a long and intense procedure. And it has been a truly European effort involving member states, candidate cities, European Parliament and the Council of the European Union. Today, the pre-selection stage draws to a close as we select one city to represent the Netherlands as cultural capital in 2018. This is both a huge honor as well as an enormous responsibility. Being selected as cultural capital of Europe has nothing to do with the intrinsic quality of the city. This is precisely the difference with UNESCO's World Heritage Sites. Instead, it has everything to do with the cultural program you will present in 2018. How does your city plan to organize cultural activities that have been decided especially for the cultural capital year? How do these relate to one another, the surrounding region and other cities? And how do these activities show the otherness of your city as well as highlight the bond it has with different European cultures? The answers to these questions have been very important for the jury in making their selection. And I think this focus on diversity is most important. For I believe the diversity of people and culture within our European cities are precisely the reason they grew to form cities in the first place. Places where new ideas clash and transform into newer ideas and places that prosper and grow. Cities that observe different cultures and truly accept, not merely tolerate, but truly accept a great diversity of peoples are a necessity for every nation. We need the free flow of ideas and people to discover new things and to stimulate innovation. This is the only way Europe will keep its relevance. Being cultural capital of Europe means your city has a role to play in keeping our continent relevant and exciting. After today, I shall hand over the jury report to the Council of Ministers in The Hague. The Dutch government will then submit its recommendation to the European Council of Ministers. And I would like to thank the jury for their hard work. But your work does not end here. For during the coming years, you shall monitor the progression of the winning city to ensure it abides by the rules, that keeps promises made, and stays true to the spirit of the European cultural capital. As for the three candidates, I thank you for your hard work also, and for your energy and passion. What I noticed in all your bid books was the role you see for culture as a way to change and let various sectors interact. It is this broader role for culture and society and the interaction of different sectors that is precisely what my policy is all about. I should not just be about art connecting on culture. No, it should be about art, culture, science, and all sorts of industries interacting, innovating, and creating. We must look outward, not inward. We must embrace diversity, not reject it. These principles seem to form the basis of your bids and presentations, and this I applaud. You have presented your cities well, and done all you can to get this far. In closing, I would like to leave you all with some advice.
It's an advice taken from the summary of the European Commission conference in 2010, celebrating 25th years of European capitals of cultures. And I quote, "One of the main keys to success in terms of ensuring long-term legacy of the cultural capital was embedding the event as part of a long-term cultural development strategy, designed itself within the long-term development of the city as a whole, through synergies between culture and other areas." I thank you for this time. Wish you all the best. I would now like to ask the jury, the chairman of the jury, Manfred Kalhofer, to step forward and to finally tell us who will be the candidate for Cultural Capital in 2018. Thank you. Minister Bussemaker, weer dat van cultuur. En nou is het weer aan de voorzitter van de jury en het verlossende moment is there. After these presentations made by the three cities here, the very short presentations, the jury had to make a very, very difficult decision today. We had to choose between three excellent bids that were presented in a convincing way yesterday and today, and supported by intensive discussions between the panel and the representatives of the respective city. The decision-making process also referred to the visits a delegation of the jury made and paid to the three cities at the beginning of this week. Eindhoven presented its approach to design Europe through imagination, based on the city's impressive dynamics of creativity, the arts and science, and relying to a large extent on the proof-time method that was presented once again by Mr. Sanders several minutes ago. Leeuwarden came along with its intention to develop the Frisian sense of meanskip further into open meanskip, and of becoming a sample region for successful crisscrossing of communities on local, regional, national, and European level. And Maastricht, a city close to the border with two other EU countries, aspires to become a showcase for actually living Europe in a day-to-day life by rewriting the lost chapter on culture in the Maastricht Treaty and focusing, as you said, Mr. Mayor, on Génération Maastricht, who would be 20 years or 26 years old in 2018. After a very thorough discussion, or let's say thorough discussions yesterday and today, of all the elements of the bids, that means the two bid books, the two presentations by the delegations, the visit paid to the cities, and two thorough discussions with the cities, the panel made a unanimous decision 1 hour ago. Based, besides the basic principles required by the European Commission, on the core values presented and underlying the bid, and the innovative approaches proposed by the city, the panel recommends the Dutch government, the minister, to nominate European Capital of Culture 2018, the city of Leeuwarden. Een culturele haardstad van Europa. Het is onvoorstelbaar. Het weer unaniem. De jury weer volslijn unaniem. En ik kan zeggen, het explodeert hier op het Gouverneursplein in Ljouwert. De vreugde is overweldigend. De tren stromen hier. Zowel in Ljouwert als ik in Amsterdam. En werd ik maar mij liebewut. Ljouwert culturele haardstad in 2018. Reactie. Ik ben het precies.
het Samuel Kodien. Ik wist zaken uitkomen. Wij binnen Europa willen. Dus het middelpunt van Europa. Ja. Bij Europa Cup voetbal woon. Wauw. Goed hè. Het is ongelooflijk hoe blijdschap. Ik kan net omschreeuwen hoe echt ongelooflijk hoe je de mensen ontploften op het moment dat Ljouwert dat culturele. Oh, ik wil ja. Doop is heel blij volgens mij. Ja, heel goed. Heel goed. Nou, dus is het al. Wiels ik net iets in de oud ween, hè? Maar Jacco. Wacht, ik met even. Je wil het. Ja. Oh, wacht. Een bril. Er wordt een bril voor. Ja, ik moet even bijkomen. Dat is fantastisch. Het worden maar een seconde, hè? Het uitroepen van Lauwert. Maar het is eigenlijk volle langer. Het is zo'n lange periode met zoveel meesken. En ja, ik weet eigenlijk eens niet meer. Ik heb altijd wat te vertellen, maar ik weet bijna niet meer wat ik zei. Maar, ja. Wat een rust. Ja, nou ja, de spanning is er nou oud, denk ik. Dus we kunnen nou verder. Dus, en eigenlijk woon ik wel verder. Alleen dat dit ziet dus nog even niet paard. Het is een jurybeslissing. Dus ja, nou ja, het is nog helemaal... Ik tintel je. En nou met er een Lauwert tattoo bij, hè. Dus, Zij is Jacco de Boer. Hier Ljouwert tintelt. En ik denk, in Amsterdam wordt er ik tintelen. Ja, fantastisch hier. We zagen de explosie. Oets Westerhof en Nienke Laverman staan bij mij. Oets, ik hoop dat het goed is dat ik maar een vrouw begin dit keer. Nienke Laverman, Lokweeske. Oh, dankjewel. Wat een ontlading. Wauw. Oh. Ik zeg hem, die seconde van dat het bekendmaken we naar beneden zien. En ik denk van, wat gaat er dan tot die hinnen? Ja, nou ja, shit op. Maar de Mierskip, dat het helle. Dat denk ik wel. Zo stien we de juiste reek. Dat ziet helemaal door het hele bidboek. En het is nevens mij gewoon een sterk verhaal. Dat had Europa nodig. En ik ben zeker uit, jongen, dat we dit gewoon flikt hebben. Nou, schitterend. Oets Westerhof. Ontlading, net alleen nog op het Groeveneursplein, maar hier ik. Fantastisch natuurlijk. Dit is toch geweldig. Jongens, dit is zo'n prestatie van heel Ljouwert, van heel Friesland. Alle vrijwilligers die het meewerken hebben. Het team, echt geweldig. Dit is echt het mooiste wat is zo komen koer. Dus helemaal goed. Ja, Vet Kronen, eerst weer de provincie, toen Ljouwert, toen hij al enorm ervan inzetten. De belening, Lokweenske. We maaien. Het mag. En ja, er is zo hard voor gewerkt. Er zoveel duizenden mensen bijna hebben we gehad in allerlei sessies. En mensen snappen, Europa is al top-down. Cultuur is vaak top-down. Breng het allebei van onderop. Participatie van mensen. Niet alleen de cultuur, maar de cultuur gaat ons wakker maken. Het Gouverneursplein zit helemaal vol. Oets Westerhof er ik nog even bij. Het leeft dus en dat is van de laatste tijd. Hoe hebben we dat zo krijgen? Omdat wij niet hebben gezegd het is top-down. Want natuurlijk ga je niet miljoenen aan elitaire kunst uitgeven. Maar als je mensen bij elkaar brengt met kunst, Friese kunst, maar ook juist Europese kunst. En je maakt elkaar rijker. En dat is de Friese geschiedenis. Hè? De Friesen zijn altijd over de wereld getrokken. Dat schreef Tacitus al 2000 jaar geleden. Dus geen fundamentalisme. We zijn het voor Nederland, niet alleen voor Friesland. Oets Westerhof en of verder. En dan verder, nou gewoon eerste weekend uitrusten, hè. Eerste weekend uitrusten en dan man je maar onder slag. Ja, zo pragmatisch best ook. Je jonken die nog Nienke Laverman. Ja, dat ik, maar ik wat rennen. Ja, maar het is wel een ontlading. Maar ik denk gewoon al die mensen die hier inderdaad al jaren maar het en ziel aan het werk ben. Maar ik denk gewoon een Sjerbe Hettinga die de vorige presentatie, die jury volgens mij helemaal voor het blaast had. En daar komt alles even bij elkaar. Ik vind dat we dit saffetjeën namelijk. En dat komt er nou even helemaal uit. Dit is natuurlijk de mooiste belening om dingen in gang te zetten. Nou, is toch machtig. Ja, nou, ik ga nog even terug altijd mooi van de studio, want ik heb hem nou al bij me staan. Door dat nog zit ze. Nee! Zit ze Pruksma, partner van Nienke Laverman, maar ik mooi in het Bitmoekgroep. Ja, super. Lokweenske. Ja, geweldig, dankjewel. Kijk, de shooterleden bedankt en die weer helemaal uit de schroeven. Ja, ze vonden het heel moeilijk om te kiezen, maar ze weer helemaal Jim bedankt. En hij zei, ja, new fresh air in Europa. Ja, wie Jim
minder traditioneel als die hoort was steden. Het had je hem geholpen? Nou, dus als je krijgt die 2 presentaties, dat is wel wat traditioneler, denk ik. Ja. Lang, je houden het prima binnen de 3 minuten. Je kon in per se duidelijk maatje werd je hem verstaan. Ja, precies. En we hier het net hoe Jilt. Nee, je hebt hier het net al hield. Maastricht vooral wel. Ja, het is wel naar je dimensie, jonge meisjes en ondergrond nou. Net, het is alle respect voor de ouderen, maar ondergrond. Ja, net zitten blowen. Wat een verschil maar van tevoren, Gerre. 2 bliere gezichten van tevoren. Nou ja, het is een ongelooflijk spannend. We werken hier al zo lang aan. Ja. En dan krijg je dit. En dus, we hebben het nou een 10 tot 20 jaar project, dus toch? Ja, want kerst al in peerzin uitlezen wat de meeste keer aan Hesselen. Dat wij culturele haatstad worden in Europa, Ljouwert. In de PSN is gewoon moeilijk uit. Ik vind het wel zwaarder. Hoe lijst het nou? Ik lees het in buurvrouw wel eens uit. Ik probeer uit te lezen van wat dat doet. En dan zie ik bijvoorbeeld, mijn zuster heeft een bed and breakfast. Ja, die zit de komende tijd vol. De komende jaren bijvoorbeeld. Ik denk dat meestal om heel soort fronten merken zullen. Want het is volle breder hier als alleen maar kunst. Dus het is net hoe het organiseren van een leuk festival of draaien in een ier. Het gaat op sociaal vlak, er worden dingen om benen worden dingen opgepakt, op ecologisch vlak. En het toch het middel van de mensen, het verbinden. Dus net geen groep mensen die wat leuke dingetjes betekenen. Heel belangrijk van Friesland dit. Heel wichtig. En van Europa. En van Europa. Nou, hartstikke mooi feest, jongens, hoe ik zeg. En ja, het gaat hier nog wel even terug. We zien hier zelf direct nog meer reacties op. Maar de wichtigste hebben en de Ljouwerters vieren feest. Dan zag ik hier om je heen. Dan zag ik toch Rogier van Bokstel, de burgemeester van Eindhoven, die teleurgesteld is. Anne Hoes, zijn collega van Maastricht, is teleurgesteld. Ja, ze drippen au. En de Ljouwerters, zij blowen hier nog even. Feest vieren. Ja, ik sta hier nou nog heel tijd op het Gouverneursplein. Hij krijgt zo'n hoe de boel hier ontplofte. Lid mij nou eens gewoon tussen die bevolking trok in. De bevolking van die gemeente Ljouwert. Die de komende jaren hadden grutmaatje voor dat culturele haastheid 2018. Ik zie hier een paar jonge vrouwen staan. Ben je blij? Helemaal. En waarom? Leeuwarden de gekste. Leeuwarden de gekste? Ja, sowieso. Ja. Maar dat culturele hoofdstad, wat betekent dat nou? Nou, dat er meer publiciteit komt voor Leeuwarden en dat er meer mensen hierheen zullen komen om te kijken hoe mooi Leeuwarden is. En wat hier allemaal te doen is. En feest, hè? Ja, zeker. Dat is het leuke. Nou, deze dames die hebben er hartstikke zin in. Begin eens even verder. Hier staat Janne Wietske en Sean Jorritsma. Ze staan weer heerlijk met elkaar te toetsen, want ze zijn sabeli. Dat is net Sean Jorritsma. Ja, het is... Ja, ik ga er maar even onder terug. Het lijkt een beetje op Sean Jorritsma. Nou, we gaan even verder. We beginnen eens even verder. Deze meneer, die heeft een shirt on van Culturele Haatstad. Ben je blij? Hartstikke blij, ja. Waarom? Ja, wij binnen Culturele Haatstad van Europa in 2018. En ja, dat kan alleen nog maar goed bezitten voor alles. Voor Ljouwert, voor de omjouwing, voor Friesland. Dus Maar wat budget het? Ja. Nou ja, goed dat wij dus dat uitdragen kunnen, zeg maar, naar de rest van Europa. En dat wij dus ja, cultureel ons mondjes staan, zeg maar. En zelf, wat zoals er zelf ontwaan? Wust actief? Ik ben vrijwilliger bij de Culturele Haatstad, dus ja, wij gaan het natuurlijk vol zien hoor nou. Er voelt je nog, je hebt nog jouw hier. Per hier inderdaad, maar ja goed, dat moet goed komen denk ik. Maar al, maar de vrijwilligers, maar de mensen hier. Dus we zijn blij dat we het hellen hebben. Mooi de Mierskip. Mooi de Mierskip, absoluut. Zij is het. Oké, dank u wel. En hier begint het feestje op het podium. Daar staat Isabelle Dixal, de wethouder. En ik neem aan dat ze Janne Wietske de Vries ik naar Boppe Helly wollen om nog even terug het volk ja, dat jongen te litten. En ik ren intussen even verder. Tenminste, dat we er maar de kabels tussen terug komen kennen. En daar is dan Sean Jorritsma. Meneer Jorritsma, nog even kwad. Hey. Geweldig, toch? Ja, ik ben gewoon emotioneel. Ik wist zo nerveus. Dat kan ik het vertellen. En dit jouwt dus zo'n flow, zo'n nieuwe boost voor de komende jaren. En dit is satterjochten dat ze ons meenschapsgevoel, wat we uit Nederland uit moeten rollen, maar wat we uit Europa uit kunnen rollen, om dat te laten zien aan de hele Europese wereld. Ik ben sableerd. Ik ben sableerd. Maar nou toch net meer nerveus? Ja, Maar nou toch net meer? Het is nou toch van je schouders van. Tot een ontlading. Hè. Toen we jong waren hadden we vlinders in de buik. Hè, en nou, ik heb de hele week al vlinders in de buik. En Janne Wietske die wie zo nerveus.
Nou, die had het oorbracht aan mij. En, en dan denk je, we worden het. Ik wist het, we worden het. Maar dan denk je van, nee, we worden het niet. Want Maastricht is toch, ik heb met Onne Hoes, heb ik hier in de fractie zitten. We kennen elkaar door en door. En we hebben elkaar twitteren en sms en elkaar een beetje op zitten te juichen. Ja. En dan dit eruit komen, ja, ik ben sableerd. Het ben van die vlinders in de buik van hij houdt van me of hij houdt niet van me. Ja, nou, maar weet je, dit is zo mooi voor Ljouwert, dit is zo mooi voor Friesland. Dat verbindt dus voor de komende jaren weer zo mooi. En dat in de regentieren. En ik heb steeds zijn, we hebben het zo nodig en ik gun het dus zo. Nou, we hebben het. Jim hebben het. En nou begint het hunnewerkje. We sjuggen even op het podium. Mag jou er hinnen? Ik weet net. Daar ben de hoofd van de spelers. Gewoon opklimmen. Nee, maar ik ben net. Ik moet niet altijd vooraan rennen. Kan jij vertellen, hoeveel weken heb je inmiddels niet geslapen? Nou, hoeveel weken, maar vannacht heb ik in ieder geval niet geslapen. We hadden nog een heel groot feest in Post Plaza en we zetten het hier vandaag gewoon door. Ja. Oké, wil een van jullie nog iets vertellen of gaan jullie gewoon... Ja, jij mag natuurlijk. Ik wil heel graag van de gelegenheid gebruik maken om al die mensen die ons de afgelopen maanden geholpen hebben. Want dit is niet een proces van enkele mensen. Dit is een proces van een meerskip. Wuift op het podium hier op het Boerenhuisplein. Naar de vrijwilligers, naar het publiek, naar de mensen die hier op oud komen binnen. Die treitoes, mensen die het maken hebben. Dat bekendmaken is dat Ljouwert in 2018 een culturele haardstad van Europa wordt. En dat is een misschien toch redelijk onverwacht moment wie dat toch. Voor heel veel mensen die toch sceptisch zijn van wordt het nog wel. Maastricht maken ze een goede kans. Eindhoven is natuurlijk een goede plan. Maar we hebben het dus unaniem wie de jury in het kiezen van Ljouwert als culturele haardstad. Nou, de media hebben natuurlijk het hele oheden, de hele rinje naar daar op een voet volgen. Omroep Friesland, Fries Dagblad, ik Ljouwert de kranten. En van die laatste kranten ziet je hier Rob Leemhuis. Rob, had je dit verwacht? Ja, ik had het. Een grote kans zag ik wel. Ja, ik vond dat Leeuwarden de afgelopen anderhalf jaar geleden had ik geen stuiver gegeven voor de kansen van Leeuwarden. Ze hebben de afgelopen anderhalf jaar hebben ze het goed op de rol gekregen. En ik vind dat met name toen Leeuwarden het stokje overnam van de provincie, hebben ze hele goede ideeën bij elkaar verzameld. Ze hebben echt geprobeerd zoveel mogelijk mensen bij de organisatie te betrekken. En het is gelukt uiteindelijk. De goede mensen. We beginnen eerst even naar Amsterdam, want daar is de minister van Cultuur, Jet Bussemaker, bij de microfoon. Ja, dat klopt. Minister Bussemaker van Cultuur. Zij mocht dus nog even ontwoord om de drie kandidaten ik te stellen nog en te beoordelen. Maar de jury, mevrouw Bussemaker, kiest voor Leeuwarden. Ja, nou. Verrast u dat ook? Nou ja, ik vond dat we 3 fantastische kandidaten hadden. Dus ik heb al gezegd, als minister ben ik trots op zulke mooie voorstellen. Maar ik gun het Leeuwarden van harte. Dus van harte gefeliciteerd. Ja, in het Engels het woord meanskip, gemeenschap, dat was voor de jury heel belangrijk. Kunt u zich daar ook wat bij voorstellen als u het over Friesland heeft? Ja, daar kan ik me zeker iets bij voorstellen. Ik kan me er ook heel veel bij voorstellen als ik het over mijn eigen cultuurbeleid heb. Want ik wil juist dat cultuur niet gevangen blijft in mooie dingen doen voor een kleine groep mensen die elkaar goed kennen en wat echte cultuurminnaars zijn. Maar dat het verbonden wordt met een gemeenschap, met nieuwe publieksgroepen, met wat er verder aan moois in het land of in de stad te vinden is. En dat heeft Leeuwarden perfect gedaan. Ja, Leeuwarden, daar leeft het ook. Op dit moment staat het Gouverneursplein helemaal vol in het centrum. Hoe gaat het nu verder wat het ministerie betreft? Nou ja, dit is een voorstel aan mij. Dus dit ga ik inbrengen in de ministerraad. Ik zeg maar direct dat ik niet van plan ben om van het advies van de jury af te wijken. Dat het niet plotseling Maastricht wordt of zo? Nee, dat was ik niet van plan. Want ze hebben unaniem geadviseerd. En vervolgens gaan we het dan als regering inbrengen in de Europese Raad van Ministers. Nou, dat moet allemaal gebeuren. En dan is Leeuwarden officieel de culturele hoofdstad voor 2018. En dan ga ik ervan uit dat men het draagvlak en de gezamenlijkheid waarmee men dit proces heeft gedaan ook vasthoudt tot 2018. En het dus een project van alle bewoners in Leeuwarden is. Er moet uiteraard heel veel geld nog komen, maar het Rijk komt nu ook met geld. Hè? Nu bekend is dat Leeuwarden het wordt. Ja, we hebben al gezegd dat wij mee zullen financieren en daar houden we ons aan. Hoeveel is dat? 7,5 miljoen heb ik gelezen. Een bedrag van 7,5 miljoen. Ja. Als je dan terugkijkt naar net, hè?
die wedstrijd, 3 steden, dat het in alle 3 steden zo leeft. Is dat wat u beoogde met deze wedstrijd? Ja, want bij dit soort dingen zeg ik altijd, het proces, natuurlijk als je wint is het fantastisch, maar het proces ernaartoe is ook van heel groot belang. Dus ik denk dat voor die andere steden dat het ook zal betekenen dat men echt door blijft gaan met de plannen die men nu ontwikkeld heeft. Maar Leeuwarden kan ze natuurlijk nu ook echt gaan uitvoeren. En dat is een heel mooi en nogmaals een groot compliment. Even ter afronding in een paar zinnetjes. Wat heeft Leeuwarden eraan om culturele hoofdstad te worden? Wat levert dat hun op? Nou, ik denk dat het oplevert dat de stad internationaal, Europees zichtbaar wordt. Dat je plannen voor hoe je naar de toekomst denkt. Hè? De Leeuwarden heeft echt een transitieplan gemaakt over hoe we naar een andere samenleving gaan. Dat je daar met elkaar over kan blijven nadenken, maar het vooral ook kan uitvoeren. Dus het zet Leeuwarden op de kaart. Het creëert nieuwe projecten voor de bewoners van Leeuwarden en geeft een fikse impuls aan een eigen tijds cultuurbeleid. We zullen afwachten wat het daadwerkelijk wordt. Dank u wel voor de snelle reactie. Graag gedaan. Ja, dit weer dus mevrouw Bussemaker, de minister van Cultuur. En achter mij Sjurrie nog alle keer interviews gaan, want het is alle keer de Ljouwter delegatie die de klok slaat. En Maastricht en Eindhoven, we sjurren dan wel, maar het respect voor de winnaar is er wel degelijk. Andries Bakker dus er in Felix Meritis in Amsterdam. Ja, alle egen op Ljouwert terugte. Ljouwert is even het centrum van de wereld. En het Gouverneursplein is dan misschien weer het centrum van het centrum. En daar is Simone Scheffer. Intussen is het feestje weer losbarsten op het Hofplein in Ljouwert. Het elke keer een beetje in een uitgelaten stemming. Ik is Klaas Dijkstra, Grutte, man van Culturele Haatstad. Daar praat ik eerst even mooi. Maar de ondernemers van Ljouwert, die denk ik binnen ik heel blij met deze keuze van die jury om Ljouwert Culturele Haatstad 2018 te maken. 2 van die ondernemers binnen Siep Koolmans en Marielle Diepemaat. Ja, ik moet toch eerst vragen, hoe blij ben je? Heel blij, heel blij. Dit is echt toekomst. Dit is echt gewoon, je hebt weer iets naartoe te leven. Dit is super, super, super. Echt. En hoe belangrijk is dit voor het ondernemersklimaat in Ljouwert? Nou, ik denk heel wichtig. Net alleen nog Ljouwert, maar ook heel Friesland. Dit is werkelijk een hele goede opstekker. En ik moet eerlijk zeggen, toen die juryman het ondernemerschap hier, toen dacht ik, hij had het begrepen. Ik denk dat dat de kracht is van de provincie. Ik ben heel, heel blij. De muziek is heel goed. Ik besteed er eigenlijk helemaal niks van wat Jo zei. Maar Jo zei best dat het een hele goede impuls is voor de Ljouwerter economie. Maar waarom? Nou, los van de mensen die er naar Ljouwert komen, de bezoekers die we zeker verwachten. Ik denk dat ze nu al op de stoepen staan. Is het echt dat wat het jouwt, merkste je echt, mensen gaan ervoor. En dat markeerde er nog wel eens wat aan. Dus het is echt de draai in de provincie, de draai in de stad van jongens, we moeten er wezen, we zijn er. Dat is een hele goeie. Oké, dat het mijn gevoel en het te krijgen. Maar wat kun je als ondernemers concreet met het feit dat Culturele Haatstad 2018 in Ljouwert worden is? Er zijn natuurlijk een heleboel dingen die je nog nu kan gaan bedenken. Want je verwacht eerst, je moet het eerst zeker weten. En pas dan ga je echt direct plannen ontwikkelen. Maar we hebben, ik denk vanavond onze eerste borrel met de voorstrek in ieder geval. Dan gaan we nog genoeg ideeën de lucht in. En daar gaan we mee verder. Het is gewoon weer een prachtig stukje om mee verder te gaan. Jerik, de eerste borrel? Ja, vanavond hoor. We hebben er al genoeg gesproken hier van de voorstrek. De hele voorstrek is hier ongeveer. Nou, dan komt het wel goed. Ja. Onder borrels ontstaan de mooiste idee. Nou, absoluut. En je krijgt gewoon een hele boost mee. En gewoon door deze sfeer, maar ook met elkaar weer. Dat is echt super. Ja, echt super. Het wordt mooi hier. Ja, absoluut. Ja. Dank u wel. Nou, de band zei het al, Kids Choice hierachter. Waar is het feestje? Hier is het feestje. Ljouwert Culturele Haatstad. Ze gaan weer naar Amsterdam. Ja,
Het is hier zwitter geblazen op het plein. Maar ik hier in de studio, de varhollen van mijn gast hier, weet al even een depth gekregen. En dat is ook wel nederig natuurlijk, want de emoties die hebben hegen oproen. De spanning van tevoren. En dan ontlading op zijn plein is hierachter. En ik in Amsterdam natuurlijk. En elders werd Friesen binnen. Want elk wil dit witte en elk wit nou intussen dat in 2018 Ljouwert de culturele haardstad werd van Europa. Thierry Majesteit is op Malta, Valletta. Rob Leemhuis van de Oude Kranten volgt dit hele traject al een periode. Want het rint natuurlijk al een iedere strijd. Er staat een schrik van nou, Oorlelien, hiek het eigenlijk net een stoerjoen. Wat heeft die kanteling nou eigenlijk west? Nou, ik tocht dat het wie doet Ljouwert eens de organisatienaam het en dat die bidboekgroep bij elkaar kwamen is en elke week een lunch organiseert het en gewoon daar wachten had om daar om ideeën op te rinnen en op te dwaan van mensen die daar deel kwamen. En ze hadden direct een keertje benoemd wat nou Friesland een beetje speciaal maakt en wat de problemen zijn die het Friesland oplossen wil. En daar binnen bijgelijks de eermoed en de brain drain en de biodiversiteit die we rondrent. En dat zijn alle dingen die daarvoor nog net beneemd werden. En dat had uiteindelijk had het een heel sterk bidboek, maar een goed verhaal had dat ter stand gebracht, denk ik. En toch is het binnen het element, de biodiversiteit, de brain drain, zaken die je net direct associëren met cultuur. Dus het blur voor een heel stuk mensen. En ik merk dat nou nog altijd toch redelijk abstract al, ja. Ja, dat kan. Maar je kan het wel een mooie verhalen en evenementen eromheen verzinnen. En voor de EU is het echt belangrijk dat er dus een dwarseme impuls wordt on de stad die het culturele haardstad wordt. En dat is in het verleden is bij Gelijks is Essen en in het Ruhrgebied is dat West. En dat is echt een grauwe industriële en net zo cultureel heegsteend gebied. Maar die hadden er wel een impuls van krijgen. En ze hopen je vanzelfs dat hier in Ljouwert ook gebeuren zal. Maastricht had al een protocultuur. En Eindhoven, ja, ik al aardig wat. Dus Ljouwert kan wel een impuls broeken. En ik denk dat ze dat, omdat het een goed idee winnen, dat ze dat wel honoreerd hebben. We gunnen het uzelf, zei commissaris Joris, ja. Meester. Nou, we hinten op mezelf, Maastricht ik wel gunt, maar we gunnen het uzelf meer. We gaan even naar Amsterdam, want daar stiet Andries Bakker bij de burgemeester van datzelfde Maastricht. Ja, dat klopt, Erik. En ik in een warme romte hier. Het Zwitser is ik op voorholen. Uw voorholen is wat grutter, die voor mij al te eerst. Maar Anne Hoes, burgemeester van Maastricht. U mocht het woord nog voeren als laatste. Het wordt Leeuwarden. Teleurstelling neem ik aan. Nou, mag ik eerst even Leeuwarden feliciteren. Want jullie hebben een fantastische prestatie geleverd. Die eindsprint tussen de eerste jurering en de tweede, die was fantastisch. Vandaag ook weer een goede presentatie van de wethouder en de burgemeester. En ik denk dat jullie het verdienen. En ik hoop dat we wel mogen komen in 2018, want Leeuwarden is wel waard. Ja, u bent er zelf nog geweest in Leeuwarden dit voorjaar om te kijken hoe Leeuwarden het deed. Nou, ik was er in het voorjaar omdat ik voorzitter van Nationale Boomfeestdag ben. Ik werd daar min of meer toegezongen ook door alle burgemeesters van Friesland. En die zei, Hoes, het zal niet zo zijn dat jij straks met de volgende prijs gaat. Kom hier maar eens kijken hoe mooi Leeuwarden is. En Leeuwarden is natuurlijk een fantastische stad, laten we eerlijk zijn. Het is een heel Nederlands verhaal, een heel Hollands verhaal. We hebben allemaal geweten dat het grootste risico wat ons betreft ook bij Leeuwarden zat. Waarom? Nou ja, omdat als je naar een Nederlandse kandidaat voor culturele hoofdstad gaat, dan zoek je misschien ook iets wie het meest Nederlands is. Jullie zijn gewoon het meest Nederlands van de drie. Wij hadden een heel ander verhaal. Een verhaal van Europa. Om te zeggen, na het verdrag van Europa in 1992 en de euro 10 jaar later, willen wij Europa laten zien dat niemand in een uithoek van Europa leeft. Want je altijd in het hart van Europa kunt komen en door kunt groeien. Dat was ons verhaal. Juist grensenoverschrijdend in die kleine regio, maar wel met de regio Aken, Luik enzovoort erbij. Dat was een ingewikkeld verhaal. Uit te leggen vandaag aan de jury dat we dat echt kunnen gaan doen. Leeuwarden is natuurlijk anders. Ook jullie zitten in een uithoek van Europa, een uithoek van Nederland. Maar het is natuurlijk veel makkelijker om in Friesland en daar in de omgeving het te organiseren. Dus daar zit het grote verschil tussen Leeuwarden en Maastricht. Dus wat dat betreft denk ik dat ze er wel voor gekozen hebben om naar een uithoek te gaan. Om die de kans te bieden om gewoon door te groeien. En nogmaals, ik wens Leeuwarden echt heel veel succes ermee. En daar waar we kunnen helpen, zullen we het zeker doen. Maar verwacht ook dat wij in 2018 ook leuke dingen gaan doen natuurlijk. Ja, jullie blijven dat gewoon doen. Nog geen 2 jaar terug, toen belde ik met Maastricht. En toen zeiden ze van nou, Leeuwarden is een outsider. Niet meer dan dat. Dat valt dan nu toch tegen in jullie op perspectief. Nou ja, maar kijk, iedereen heeft van begin af aan geweten dat het kwam wat moeilijker op gang in Leeuwarden en in Friesland. Dus daarom dacht iedereen, god, dat moet daar.
En ineens zagen we gebeuren dat daar spanning begon te ontstaan van hallo, we zijn wel Friese, kom op, daar zijn we. We zijn niet zomaar een kandidaat. En dat vind ik wel heel knap. Wij zijn er langer mee bezig geweest. Eindhoven is ook langer mee bezig geweest in Brabant. Jullie een kortere periode. Maar die energie die wij in die jaren hebben gestopt, hebben jullie in die korte periode gestopt. Ja, en daarmee is het een ongelooflijk succes geworden. En wat ik op de website ook steeds gezien heb en in het bidboek, ook echt samen met de bevolking. En dat is ons verhaal ook. Het gaat om connecting people. Mensen bij elkaar bereiken. Dat is Leeuwarden en dat is Maastricht. U klinkt niet teleurgesteld, eerder nog begeesterd. Ja, ik blijf ook begeesterd, want ik kan Maastricht en dit verhaal niet loslaten. Wij gaan er ook mee door, op een andere manier. Plan B is vanaf maandag. Maar wij gaan ermee door om toch onze regio verder te brengen in Europa. En een toekomst voor onze kinderen te maken. Dank u wel, meneer Hoes, voor deze snelle reactie vanuit Maastricht. Ja, en achter mij zeggen nog heel dit wat mensen van de Friese delegatie staan. Ze willen niet liever dan uit gouverneur Spanje, Ljouwert vanzelf. Maar ja, ze moeten hier nog wat plichtplegingen dwan. Maar aasten direct zullen ze toch wel heel gauw richting Ljouwert gaan. En dan zal ik nog even zien wat voor orenreacties ik mogelijk hier nog herlieken. Nou, ik kan me voorstellen dat die Friese delegatie richting Ljouwert wil naar dat Hofplein. Maar ja, hier is het feestje, hè? Want hier binnen mensen, hier willen ze los om in 2018 dat hele mooie hier van te maken. Jongens, dit Klaas Dijkstra. Ja, Klaas, ik zeg die ontploffen, hè. Ja, potverdorie. Maar ja, hierin je 3 of 4 hier rond te loeken en te squirren. En dat wordt heel expliciet wordt dat er bij zeggen. Dit is een succes van Mierskip. En waarom? De hele prutte mensen gaan hier om mij werken. Uit de hele provincie. De eerste man uit Sint-Nicolaas gaat, die mij gaan naar Amsterdam. Alle hier vrijwilligers hier in de stad. Alle hier ondernemers die mij die hebben. Gewoon culturele instellingen. En als juist de laatste maand, hoe iedereen de schouders eronder zet, dat is gewoon ongelooflijk. En dan bouw je maar snel niks aan spanning op. Ja, dan is het net gek dat je ontploffen. Door Roes hier hield hij schouder om schouder met Janne Wietske. Vertelt die een rol? Want ze vindt hij dus blijkbaar heel belangrijk. Ik versteer het net. Janne Wietske vindt hij heel belangrijk. Lees uit, waarom is dat zo belangrijk voor dat culturele Haatstedfest? Ik weet net dat dat belangrijk is. Ik ben altijd, dat is wel belangrijk. Ik ben hier van achtergrond en ik doe altijd de dingen op mijn achtergrond. En dat word ik clever brouwen, want dat lijkt mijn kracht. En, ja. Wat heeft onder oren die? Ja, zo, het is het laatste. Dat is, iedereen in Friesland weet wel dat wij de eerste 2, 3 jaar net overal de handen op elkaar kregen. We hadden een prutte kritiek gewoon. Ja, er was een prutte cynisme over dit initiatief. En op een gegeven moment moest dat kantelen worden. Nou, in vorig jaar september ben ik aan de slag met de marketing en communicatie van het hele traject. Ja, en toen moesten we een klap uitdelen, want dat die 2 man voordat we het eerste bidboek inleveren moesten. En toen hebben we die culturele stampot georganiseerd in de Harmonie. En daar kwamen er in stol 100 man aan. En die mensen die alle die grote glimlach op het gezicht van dit is leuk. Ja, en toen kantelde de boel. Want toen een paar weken later we in de Blokje Spoort daar een tent staan. Toen we in het weg uitslag. Nou, toen ging het dak van die tent eraan. Dus ja, wat mijn rol was, is ik denk dat dat... van negatief naar positief. Ik denk dat dat het wichtigste was. En dit is dan je resultaat. En dit is het resultaat. Ja. En dan mag je ontploffen. En dan mag je ontploffen. Ja, nee. Feest nog maar even lekker los. Dank u wel. Ja. Klaas Dijkstra, de man die het van het negatieve naar het positieve omtoveren heeft. Maar het resultaat dat het Hofplein hier vol stiert. Ja, van negatief naar positief. En misschien wie het inderdaad dat hutspotmoment in de Harmonie. Je weet dat nog, Rob Leemhuis aan de andere kant weet dat moment ik nog. Dat is dus kennelijk wel een belangrijk moment geweest. Het is een omschakeling geweest van negatief. Het wordt nooit wat. Naar dit. Ja, dan begon met erin te leeuwen, hè? Die blikken op dat moment op dat stuit dat er genoeg draagvlak weer. En ik toch dat in Eindhoven en in Maastricht zulke geerkomsten had ze beleid. Maar ja, die kwamen net zo'n protte mensen op oor. En toen is denk ik nog een beetje de politiek ook nog een beetje oertjoeger rekken. Dat we misschien nog wel een kans hebben. Ja. En de kanteling is daarna, de politieke besluitvorming is daarna getrokken. En daarna had eens de bidboekgroep en de organisatie had in de Leiden alle plan uitwerken kent. En doe is in de finale binnen ze kwam. En doe is het al hier van lijn dat je geen had voor de buitenwacht had, zal ik in elk geval. Het wie oors, dat wist al. Hoe bedoelst? Het wie oors, het had ik zwier kjellen uiteindelijk.
Ja, in het begin al, ja. Nou, hoe het verliezen jullie hier roen had, ze hadden er nachtenlang om werken. En er was een enorme grote organisatie, maar ik had wel dat het een beetje, dat het in elk geval wel maar een heel duidelijk doel wie en alle politieke toekeltjemmen en de relletjes en dat wie al hier voort. En dat had ze daar stil onwerken kent. En ik denk dat de verzorging dat ze op het goede moment piekt hè. Want dus krijg je nou in de laatste week het beste farmakoor gewoon. En dat is het enige moment dat telt, toch? Eigenlijk wel, ja. We gaan weer eventjes naar Amsterdam, want de jury van Tretje Meesken, daar zie je het in 4 zinnen in. En die heet Andries nou bij de microfoon. Ja, ik heb even het Frieske om Utens jurylid, zo had ik het zeggen, van de culturele haardstad opzocht. Dat is Nienke Stellingsma, directeur van de Oosterpoort in Greens. Zij heeft dus mooi besletten over de kandidatuur van Ljouwert. Ja, mevrouw Stellingsma, Fries om Utens. Ljouwert is een van de kandidaten, die wordt het dan ik nog, unaniem door de jury. Ja, hoe steen je daarin? Want jij bent natuurlijk Fries om Utens. Ja, nou ja, Grutsk. Wat zeker van zeggen, Grutsk. Vanzelfs. Mij alle horen Friesen op dit moment in Ljouwert. Ja, is het te gek om als Fries om Utens mooi te beslissen over de kandidatuur van Ljouwert? Wie jou echt onbevooroordeeld? Nou, dat is natuurlijk wel bezwaarlijk in sommige opzichten, ja. Ja. Nou, want jou wie een mandje in van de delegatieleden die het Ljouwert ik nou bezocht hè? En Eindhoven en Maastricht. En Eindhoven en Maastricht. Mierskip, dat het dienen. Kan je dat uitlezen waarom het Ljouwert de beste is? Nou, Ljouwert het werkelijk weer Sjenlitten dat ze het net alleen nog sissen, maar dat ze het ook doggen. Dat hij zien alle Sjenlitten. En ik denk dat zowel de meesten van de organisatie, dat Ljouwert en Friesland de Grutske verse kennen, maar ook de meesten uit het zakenleven en de meesten uit het bestuurlijk leven, hij Sjenlitten dat ze er wien en dat ze voelen dat het daar dier wat Friesland en Ljouwert te geren brachten. En natuurlijk is het Ljouwert, maar Friesland wie veel in alles. Ljouwert hier dus wat meer als oorsteden. Nou, duidelijk, want Oorswien zit net wat. Neem eens een voorbeeld van jou zeggen, daar wie Ljouwert dus heel goed in. Nou, ik denk dat dat is van we doen het en we praten misschien wat minder, maar we doen het gewoon al. En Mierskip heeft er een geweldig soort aan dingen. Het is ik denk dat ze een nieuwe manier van de netwerken, de communities gebracht hebben. En dat hebben we zien in de presentaties, in de groepen die we sprutsen hebben, de geweldige projecten die we zien hebben. Dat is King of the Meadow. Nou, dat is zo'n project wat eruit sprong. Nou, heel fantastisch. Ja. Ljouwert wordt het nou? Wat betekent het voor de jury? Nou, wij komen vanzelfs nog weer bij elkaar om waarom te zien. En om te zien of we er goed aan doen. En nou ja, voor een deel van de jury betekent het dat het de laatste keer is. Voor sommige juryleden betekent het dat ze terug in en op een nieuwe haardstad ziekje moeten voor de jaren na 2018. Want Jim ging gewoon terug. Maar kan je al uitlezen wat er nou op jou het oude commercieel, dus de komende tijd? Ja, een heel soort. Ja, geweldig. Nou, om maar eens te praten, een heel soort werk. Het is goed voor de economie in Ljouwert. Het is goed voor de creativiteit in Ljouwert. Het is goed voor de creatieve industrie. Dus ja, er komt een soort... en natuurlijk voor de culturele instellingen is het goed nice. Unaniem, dat jet ook ik zei, maar hij hem er nog zwier op praten matten om het unaniem te krijgen? Vanzelfs hebben we zwier praten matten, want de 2 orensterren hier een heel serieus bid in. Dus natuurlijk mag je dan zwier praten om ik recht te dwaan aan alle sterren. Hoe lang heb je een werk voorhand om het uiteindelijk alle noors niet een kant op te krijgen? Nou, ik zal er net al te vol zitten. Nee, dat loopt toch wel binnen je geheel. Zij is het. Nou, tegen dank dat je op zo'n korte termijn nog even bij u kon wonen. En Lokwenske Ljouwert. Ja, ik denk dat het gouverneursplein het algeheel is. Dankjewel, mevrouw Stellingsma. Ja, en onder een van de geerkomst, want achter mij is het al leeg. Er binnen wel wat mensen, maar de meeste mensen gaan vanzelf waarom naar de stedwedstrijd komen. En vooral de Ljouwerters, de Friezen, die willen laatst een prachtige ontvangst op het gouverneursplein hebben. En ik denk dat dat, zo'n het lood wat we kennen, wel erin zitten zal. Ja, absoluut. Andries vanuit Amsterdam. Het is hier feest op het Gouverneursplein. Ik
Ik hoop dat ik zo bloot, want het ben wel heel tussen de wolken die boppen Ljouwert bij en ook komen. Het randje nog net, dus waar je nog komen wil, is natuurlijk van het welkom om mij te maken. Hoe je feest viert wordt, hoe 1000 mensen bij elkaar binnen, die wien bij elkaar om te jaren dat Ljouwert dus in 2018 culturele haardstad van Europa wordt. Nou, we hebben er zo'n 4 uur live hier op televisie verslag van dien. We zijn een beetje kwamen aan de eind van die extra uitsturing hier vanuit het Gouverneursplein. Alle mensen die hier op mij werken hebben, vanzelf al mijn collega's die gedankt daarvoor. Jo bedankt voor het Sjen. Ljouwert dus culturele haardstad en daarmee eigenlijk heel Friesland in 2018. Dadelijk in Joet, het laatste Frieskenijs. Voor dit moment van uw kant uit, die gedankt voor het Sjen en nog een hele mooie vrede joen.